Welkom minister Somoharjo. Fijn dat u er vandaag bij kunt zijn. In uw drukke schema tijd heeft gemaakt. We duiken meteen in het programma. In het segment privé. Uit wat voor soort gezin komt Bronte Somoharjo? Nou, uit een liefdevol gezin, een gezin van hard werken, een gezin van voor elkaar zijn, door dik en dun. Dus een heel goed gezin en een hele leuke jeugd gehad ook, ja. Ja? En waar heeft u uw jeugd doorgebracht, onder andere? Ik ben hier geboren en op mijn derde ben ik gevlucht samen met mijn vader en moeder naar Holland toen. En ik ben nu alweer 20 jaar hier, dus ben ik ongeveer 19 jaren in Nederland gebleven en alweer 20 jaar hier. Dus mijn jeugd ik ben opgegroeid in Holland. Ja. Ja. En in welke stad? Rotterdam. U groeide op in Rotterdam. Wat voor soort jongen was Bronte Somoharjo en wat wilde u vroeger worden? Nou, ik heb nooit momenten in mijn leven gehad dat ik zeg ik wil brandweerman worden, politieagent of wat dan ook. Ik laat me altijd leiden tot waar ik moet komen en vanuit daar pak ik aan. Ik was een hele ondeugende jongen. Ja, veel pak slaag. Ja, heel veel pak slaag. Als ik de verhalen van mijn oma en mijn moeder moet geloven. Pak slaag, ja, heel veel pak slaag, maar ja. Dat is Surinaamse opvoeding. Dus. Surinaamse opvoeding inderdaad, met alles wat voorhanden is. Toen der tijd hoor, Surinaamse opvoeding. Ja, dat inderdaad. Want tegenwoordig, u heeft zelf een gezin, u bent zelf vader. Klopt, ja. Heeft u dat voortgezet, die strenge Surinaamse opvoeding? Nou nee, het is nu veel meer communiceren, veel meer met de kinderen praten. En het is net zo goed als toen. Maar een andere aanpak, andere manier van aanpak qua opvoeding. Dus u hanteert geen slippers en dat soort dingen, dat doen we niet meer? Zeker niet, zeker niet. Nee. Wat, als u even terugdenkt aan uw jeugd, hè? U zei u was een stoute jongen, veel kattenkwaad uitgehaald, verhuisd naar Nederland en dan weer teruggekomen. Maar wat is een jeugdherinnering die echt impact op u heeft gemaakt? Nou, ik heb een hele spannende jeugd gehad, puur omdat mijn vader natuurlijk deel uitmaakte van de bevrijdingsraad van Suriname. Hij was een verzetstrijder. De tijd van 1980 was er een dictatuur en hij voerde vanuit Nederland verzet tegen het militair bewind. Dus heel veel spannende dingen meegemaakt. Ik heb meegemaakt dat mijn oom, die nu nog in leven is, 9 kogels door zijn hoofd heeft geschoten gehad. Dat kan ik me herinneren. Ik heb me herinnerd dat mijn vader voor 6 maanden is meegenomen in de gevangenis. Gevochten op een televisieprogramma, Karel de Graaf. Dus dat zijn de herinneringen die mij als persoon hebben gevormd. Een hele leuke jeugd, maar verschrikkelijk spannend. En dan leer je ook, je hoeft eigenlijk voor niks bang te zijn. Alles gaat zoals het gaat gaan. En je moet gewoon goede hoop hebben, goed geloof hebben dat alles goed komt. Ja, want dat was inderdaad een vraag die door mijn hoofd ging dan. Hè? Als er zoveel gebeurt en je ziet dat als opgroeiende jongen, wat dat met je doet. Ja, het maakt je hard. Je ziet dat de wereld hard kan zijn, de wereld gemeen kan zijn. En daarvoor moet je altijd kunnen terugvallen op je familie. Op een kleine kring vrienden. Dat heb ik in de loop van mijn levensperiode meegemaakt. Er zullen altijd mensen uit je leven gaan, mensen in je leven komen. Maar ik heb dat al een keertje eerder aangegeven. De mensen die uit je leven gaan zijn geen onderdeel van jouw bestemming, maar wel onderdeel van jouw reis. Dus dat neem je allemaal mee. Ja, dat vond ik inderdaad een hele mooie. Geen onderdeel van je bestemming, maar wel onderdeel van je reis. Klopt, ja, want je kan teleurgesteld raken in de mens, maar de mens is een onderdeel van je leven. Ja, zonder andere mensen kunnen we inderdaad niet. U gaf al aan, rond uw 20ste zo kwam u terug naar Suriname. Als u kijkt dat tussen uw 20ste en uw 40ste, dan verklap ik dat u al 40 plus bent. No? Ja. Sorry, ik was niet de 42, nou nee, het is geen geheim. Nee. Het is geen geheim. Het ziet er nog goed uit. Nee, dank je. Maar tussen uw 20ste en uw 40ste, welke levenslessen heeft u meegenomen waarvan u zegt van nou, dat heeft me nou echt gemaakt tot de man die ik vandaag de dag ben? Nou, van mijn 20ste tot mijn 40ste is hier dus in Suriname en dan ben je dicht bij het politieke vuur. Elke dag heb je wel wat met politiek te maken, ook weer om mijn vader. Kijk, ik en mijn vader hebben een hele goede relatie met elkaar, een hele goede band met elkaar. En daar leer je weer hetzelfde als in je jeugd. Het is niet altijd zoals het eruit ziet, de mens is niet altijd zoals het eruit ziet. Maar daar moet je niet van teleurgesteld raken, want je hebt ook heel veel goede personen om je heen. Doorgaan. Vooral de politieke wereld is een aparte soort wereld. Ja. Je moet wel doorzettingsvermogen hebben. Doorzettingsvermogen, een dikke huid moet je hebben. En niet emotioneel zijn. Politiek bedrijf je niet met het hart, maar dat bedrijf je met het hoofd. Ja, daar kan ik me wel wat bij voorstellen. Hè? Inderdaad, niet te veel met het hart, ook wel met het hart denk ik, maar meer met je hoofd. Ja, klopt. En goed
wel je gevoel denk ik inzetten, misschien bent u dat met me eens, om uit te maken welke mensen je beter wel om je heen kan hebben en welke mensen wat niet. ik bedoel niet met het hart is, kijk, je hebt een passie, je wilt een beter Suriname, vooral nu in de situatie waarin we zitten. Dus dat moet je met je hart doen, anders ga je het niet redden, vooral in de moeilijke situatie wat we nu meemaken, vooral ontevredenheid van het volk. Dus je zal je met je hele hart moeten inzetten. Maar als je met mensen omgaat, moet je dat met het hoofd doen. Ja, strategisch bezig zijn. Dus ja, je moet niet alles te persoonlijk opvatten, want meestal is het niet persoonlijk. Ja, minister, we hebben het gehad over de uitdagende situatie die u heeft meegemaakt in uw jeugd vanwege de politieke carrière van uw vader. Maar hoe de impact op jullie als gezin? Want ik kan me voorstellen dat er soms ook een gevoel van onveiligheid, gevaar. Hoe gingen jullie daar als gezin mee om? Ja. Uw moeder, uzelf? De negatieve impact die het op ons heeft gehad was niet zozeer omdat mijn vader in de politiek is gegaan, maar meer omdat hij in het verzet was. Hij heeft gevochten toen tegen de militaire dictatuur en dat heeft hem problemen gebracht. Maar als je voor een zaak strijdt, dan neem je de problemen mee. Politiek heeft ook veel goeds gebracht. Hij heeft heel veel mensen kunnen helpen in zijn carrière. Hij heeft heel veel dingen kunnen bereiken. Het probleem nu is dat ik zelf hem ben gaan volgen. Ja. En het gezin is daar niet altijd blij mee. De familie is daar niet altijd blij mee. Er is natuurlijk nog angst van vroeger. Gaat het zo gevaarlijk worden? Ik zelf ga daar niet van uit. Maar alles kan gebeuren. Wij moeten ervoor zorgen dat we de democratie bewaken. Het gezin is er soms minder blij mee. Omdat je als politicus niet zoveel tijd hebt voor het gezin. Je bent de hele dag bezig, soms begin je al om 7:30 en ben je tot 11 uur 's avonds in vergadering. Maar je moet als vader moet je wel de verantwoordelijkheid nemen dat je toch tijd maakt voor je kinderen, tijd maakt voor je vrouw. En dat probeer ik te doen om bij hun, als ik thuis kom, even met ze te zitten. Hoe is het met je, hoe is je dag geweest? Dus ik hoop dat ik het tot nu toe goed doe, vooral als vader. Ja. Geef uw kinderen feedback van hey pa, ik zie je een beetje te weinig. Ja, nou, kunt u een beetje tijd maken? Nou, als ik bijvoorbeeld iets heb gezegd in het parlement of iets wat een beetje action overkomt, dan zegt die kleine vrouw, pa, had je dit wel moeten doen. En dan probeer ik hem uit te leggen. Soms spreek ik uit het hart en dat moet ik af en toe niet doen. Ja, dus ze geven u wel, ze houden u wel in de gaten. En ja, zeker weten. De hele familie hoor. We hebben een hele hechte familie. Er is veel feedback vanuit de familie. Omdat de familie ook niet wil dat ik de familienaam in geding breng. Of straks de partijnaam in geding breng. Dus je zit de hele dag in appgroepjes. Vooral als er een beetje actie is op het politiek veld. Dit moet je niet doen, je moet rustiger aandoen. Ja. Het is mijn manier van praten, mijn manier van doen. Maar u bent het gewend. U bent opgegroeid in een politieke familie. U weet van de hoed en de rand. Ja, klopt. Dus, en ze houden u strak, dus dat is goed. Ja, ik ken de zweepslagen inderdaad. Maar wat ik al zei, politiek... kan je, als je het goed doet, kan je veel voor de mensen betekenen en dat willen wij graag. Dat is uiteindelijk de bedoeling. Ja. Dank u wel voor deze mooie inkijk in uw privé. Van privé gaan we met de minister naar enkele stellingen die ik aan hem wil voorleggen. De eerste stelling is, als minister moet je streng en autoritair zijn, anders loopt iedereen over je heen. Nou, ik vind dat niet. Ik vind dat je als minister juist meegaand moet zijn met de mensen om je heen. Empathisch moet zijn met de mensen om je heen. Ik denk niet dat goed leiderschap is dat je streng bent. Je moet juist het voorbeeld geven. En dat doe ik tot nu toe. En ik heb niet het gevoel dat mensen denken dat ik autoritair ben. En ze lopen met me mee. Ze lopen niet over me heen. Ik sta niet boven de mensen. Ik sta naast ze. Ja, ze lopen naast u, met u mee. De richting die uitgestippeld is. Heel mooi. Ik denk dat dat ook de beste manier van leiderschap is hoor. De tweede stelling, en u gaf het eigenlijk net al een klein beetje aan, is als het aan mijn gezin/familie ligt, komt er geen tweede termijn. Nou nee, dat heb ik niet aangegeven. Als het aan mijn gezin/familie ligt, doe ik rustiger als ik aan het praten ben in het parlement, als ik interviews afgeef. Nee, kijk, mijn gezin ondersteunt mij in mijn werk, net zoals ik hun ondersteun in het werk. Alleen, het vergt veel van mijn tijd. Dus, maar nogmaals, of het nou aan mijn gezin ligt of niet, ik laat het over aan de Almachtige. We zien wel of er een tweede termijn komt, een derde termijn. Laat mij eerst het eerste termijn goed afronden. Ik ben niet iemand die jaren vooruit kijkt, want ik ben geen waarzegger. Ik hoop dat ik het eerste termijn goed afrond en dat het volk mij daarop beoordeelt. Ja, en dat er dan bepaald wordt. Klopt, ja, zeker weten. Zeker weten. Ja. De laatste stelling. Als mannelijke minister zie ik het belang van vrouwen in de politiek.
Nou, ik ben opgegroeid, wat ik je zeg, mijn vader is in 92 weer gegaan naar Suriname. Dus ik ben opgegroeid tussen vrouwen. Mijn moeder, mijn zusje en mijn tante woonden toen in het huis. Dus ik zie niet echt het verschil tussen mannelijk of vrouwelijk minister. Ik ben blij als vrouwen meedoen. Toevallig valt het beleidsgebied gender onder mij. En vrouwen, in mijn ogen, hebben al sinds mijn jeugd net zoveel recht als mannen. Het kan natuurlijk veel beter. Maar de vrouwen die ik ken, hebben dat altijd zelf opgeëist. Ja, dus als ze in de politiek willen, bent u zeker van zins om dat te supporten, 100%. Ik ben ook niet iemand die ze zou kunnen tegenhouden. Dus, ja. Nee, vrouwen laten zich niet zo makkelijk Daarom, tegenhouden, dat is waar. Dank u wel, minister, voor uw reacties op de stellingen. En van de stellingen gaan we met de minister naar het volgende segment over carrière, ambitie en ministerschap. Minister Somahadjo, voordat u minister werd, wat deed u hiervoor? Ik had ondernemingen, daar heb ik allemaal afstand van gedaan. U heeft het ook gehoord in het parlement, er werd door de oppositie gezegd. Maar ik heb allemaal afstand gedaan van mijn onderneming. Ik had een tv-station, ik heb een grondverzetbedrijf. Het is er allemaal nog, maar ik bemoei er zelf niet meer mee. Nee, daar heeft u ook geen tijd voor, denk ik, nee, op dit moment, nee, klopt, hè? Want klopt. u maakt lange dagen. Toen u werd gevraagd om minister te worden, had u dat trouwens in uw carrièrepad voorzien? Nou, nee, helemaal niet. Mijn ministerschap is voortgekomen uit het feit dat onze partij de afgelopen periode veel met verraad te maken heeft gehad. En toen heeft mijn vader mij gevraagd, wil jij dan geen minister worden? Omdat hij weet dat ik hem niet zal verraden, ik de partij niet zal verraden en onze mensen niet zal verraden. Dus uit dat oogpunt is mijn ministerschap eigenlijk ontstaan. Ik heb het toen met mijn familie besproken en hun hebben gezegd, oké, doe maar let op dit, let op zulke zaken. En dus. Ja, dus u gaf aan, een ministerschap had u zelf niet voorzien, maar toen u gevraagd werd, dacht u, ik neem deze verantwoordelijkheid om mijn partij goed te vertegenwoordigen. Ja, klopt. En dat de dingen goed gaan lopen. Klopt, want de partij stond in brand. Deze partij heeft veel meegemaakt de afgelopen periode, veel verraad. En dat heeft ervoor gezorgd dat het is afgezwakt naar wat het nu is. Maar wij weten dat de afgelopen verkiezing onze partij niet heeft verloren omdat we zo'n slechte partij zijn, maar door misleiding en verraad. En toen heb ik ervoor gekozen om de partij die in brand stond te helpen blussen. Die is nu geblust en de groei is weer ingezet. U zit er weer in. Zeker weten. Ja, u bent minister van het grootste ministerie, het moederministerie, Binnenlandse Zaken. Waar zou u zeggen ligt uw grootste uitdaging op dit moment? Nou, we hebben een ministerie aangetroffen die heel erg krom was. We hebben veel kunnen rechttrekken. De grootste uitdaging is nu het public sector reform, het hervormen van de overheid en het CBB transformeren naar een betere dienstverlenende organisaties. Los van dat hebben we zoveel beleidsgebieden, religieuze aangelegenheden valt onder ons, archieven valt onder ons, pensioenen valt onder ons. Dus uitdagingen zat. Elke dag staan we weer gemotiveerd op om het schouders onder het werk te zetten. Deze regering is nu zo'n 1,5 jaar, bijna 2 jaar onderweg. Er komt best wel veel kritiek op jullie, ook op Binnenlandse Zaken, ook op u als persoon. Hoe gaat u om met deze kritiek? Nou, kritiek is altijd goed. De bevolking lijdt nu erg, de bevolking heeft het nu heel erg zwaar. En dat snappen wij. Kijk, wij als regering, het is nu onze taak om aan de bevolking uit te leggen waar we vandaan kwamen, waar we nu zijn en waar we naartoe gaan. Ik denk dat als we dat genoegzaam doen, het beter voor ons zal zijn, het beter voor de regering zal zijn. Dus de communicatie is belangrijk naar het volk toe. Maar nogmaals, het volk heeft gelijk, het is heel erg zwaar en het zijn zware periodes die we tegemoet gaan. Maar als we kunnen uitleggen, als we niks zouden doen, gaat het veel zwaarder zijn. We gaan met z'n allen een hele bittere, misschien wel een aantal bittere pillen moeten inslikken voordat het beter gaat. Maar het gaat wel beter gaan met Suriname. Ja, daar kijken we naar uit. En op uw vraag om kritiek op mij, Ja. Ja, dat is dan maar zo. Ja. Daar zal ik ook mee moeten. Raakt het u? Ja, terechte kritiek zal me raken, maar als het onterecht kritiek is, dan kijk ik hoe ik daarmee omga. Kritiek is goed, kijk, ik doe aan dienend leiderschap. Elke keer naar jezelf kijken, zelf evaluatie en ervoor zorgen dat je elke dag een beetje beter wordt. Ja, want mensen inderdaad, die hebben allemaal van alles te zeggen over Bronte Somahadjo, maar denk ik, ja, kennen ze u eigenlijk wel? Ja, nou, maar dat is politiek toch? Ja. Als je in de politiek gaat, ben je een publiek figuur. De mensen zullen soms terecht en soms onterecht kritiek op je hebben, maar daar moet je mee leren omgaan. Ja, inderdaad. En in hoeverre kan u als minister Somahadjo echt uw stempel drukken op het beleid binnen Binnenlandse Zaken?
Nou, als minister, ik ben eindverantwoordelijke, dus ik druk mijn stempel op het beleid. Ik ben goed in overleg met mijn directie, dus de samenwerking is goed. Mijn stempel wordt gedrukt, nogmaals, omdat ik eindverantwoordelijk ben, politieke eindverantwoordelijk ben op het ministerie. Ja, dus moet u van alles weten, want uw naam staat onder alle documenten. Ja, klopt. Nou heeft u bent hard aan het werk gegaan, zoals u en uw collega's. Wat is een van de mooiste dingen die je tot nu toe heeft kunnen bereiken al? Nou, ik vind alles mooi. Ik vind het werk interessant. Elke keer wanneer je een probleem tegenkomt en die oplost, dat is voor mij mooi genoeg. Alle kleine dingen, het is niet één bijzonder ding wat ik eruit kan pikken. Waar ik wel blij mee ben, is natuurlijk dat we straks gaan starten met het hervormen van de overheid. En ik hoop dat dat dit keer echt gaat lukken. We praten als land al 40, 50 jaar over het hervormen van de overheid. Maar ik heb het gevoel dat deze regering, Santokhi-Brunswijk, daar echt achter staat en dat we nu kunnen doorzetten. Gaan we eindelijk digitaliseren, minister? Digitaliseren, dat moeten we wel. Kijk, als we dat niet doen, lopen we elke dag achter. Ik kan u een voorbeeld geven van CBB. Daar moeten er 2 miljoen documenten worden gedigitaliseerd. Als je dat laat, dan is het over een jaar 3 miljoen, 4 miljoen. Dus we moeten wel. We hebben de middelen daarvoor zijn we aan het zoeken. We hebben wel goedkeuring gehad van de president om te valideren van de documenten. En dat is ook een stap in de goede richting om te digitaliseren. Maar eerst valideren, als we het nu over CBB hebben, zodat we weten dat de brondocumenten oké zijn. Ja, dus we mogen hopen dat over een jaartje het makkelijker voor ons als bevolking van Suriname ook wordt om onze CBB-zaken te regelen. Nou, niet alleen hopen. Er worden kleine stapjes gemaakt. Nu bijvoorbeeld hebben wij het e-loket, waarin de bedrijven niet meer hun klant hoeven te sturen naar CBB, maar waarin zij namens hun klant uittreksels kunnen opvragen. En dat gaat heel erg goed. Klopt, ik moest naar mijn notaris vorige week en hij zei, Rut, stuur me gewoon je ID. Klopt, ik was zo blij. Dus kleine stapjes vooruit, maar als je vooruit gaat, dat is beter dan dat je stilstaat en achteruit gaat. Dus we redden het wel. Ja, baby steps are also steps. Baby steps, ja. Laatste vraag in dit segment, minister. Jullie maken lange uren, u maakt lange dagen. Hoe ontspant minister Bronto Somoharjo na zo'n lange werkdag? Nou, ik ontspan me altijd, of het nou op het werk is of niet op het werk. Nee, ik heb geen moeite met die lange dagen. Ontspanning is goed. U bent niet zo makkelijk gek te krijgen? Nou, nee, ik ben niet zo makkelijk te stressen. Nee. Ja, zeker niet. Heel goed. Zeker. Het volgende segment is het woordassociatiespel. Wilt u een royal treatment in een prachtige ambiance met eten en drank van topkwaliteit? Kom dan naar restaurant L'Hermitage. Mooi gelegen aan de Henkilaan nummer 85. Onze service zult u nooit meer vergeten. L'Hermitage, ook voor jou. Bent u op zoek naar kwalitatieve goede onderdelen voor uw graafmachine en een uitstekende aftersale service? Dan bent u op het juiste adres bij K-Trek Heavy Equipment Rental NV. Een complete en ruim gesorteerde zwaarmaterieel-onderdelenzaak in Paramaribo. U bent bij ons terecht voor onderdelen van allerhande zwaarmaterieelmerken zoals Hitachi, Samsung, Hyundai, Case, Doosan, Kobelco en Caterpillar. De beste onderdelen voor motoren zoals Iveco, Isuzu 4 en 6 cilinders,
Mitsubishi, Cummins 5.9 en 8.3 haalt u bij ons. K-Track Heavy Equipment and Rental NV, quality parts at affordable prices. Wilhelmina Straat 43. Minister Somahadjo, ik leg u een paar woorden voor. U mag spontaan reageren wat in u opkomt bij het horen van dat woord. Zullen we dat spontaan doen? Oké. Ready? Ja. Oké, het eerste woord is Suriname. Liefde? Liefde. Ja. Liefde voor ons land. Ja, zeker weten. Ja. Daarom ben ik ook teruggekomen, toch? Zeker, ik ook. 6 jaar geleden. Het volgende woord is vakantie. Nou, dat heb ik laatst gehad, maar het bleek dat het geen echte vakantie was. Want mijn staf begon te klagen dat ik de hele dag aan de telefoon was tijdens mijn vakantie. Met hun, dus misschien moeten we dat de andere keer doen, na het Andere ministerschap. keer iets meer ontspannen op vakantie, echte vakantie. Overvolle agenda. Ja, klopt. Je bent vanaf 's ochtends vroeg tot 's avonds laat bezig, maar dat is onderdeel van het werk. En daar teken je voor wanneer je aan de slag gaat als minister. Ja. En wat doet de minister in zijn vrije tijd? Als je die hebt ergens. Oh, niks, ik ben gewoon thuis. Ik heb vrije tijd is er heel weinig, dus ik weet niet. Gewoon een beetje relaxed Ja, thuis, zeker weten. slapen. Ja. Partnerschap. Partnerschap met? Partnerschap. Partnerschap heb ik met mijn familie, met mijn vrouw heel erg. Coalitieverband zitten we nu. Dat gaat af en toe niet zoals het gaat, maar partnerschap, veel communiceren. Communicatie is heel belangrijk in een partnerschap. Ja, wat voor partnerschap dan ook. Communicatie is heel erg belangrijk. Het volgende woord wat ik u wil voorleggen, minister, is eten. Veel, onregelmatig, verslaafd aan chocola. Jammer genoeg dat ik weinig kan bewegen, dus het is te zien. Ik ben volgens mij 5 kilo aangekomen in 1,5 jaar, maar veel en vooral zoet. Ik ben echt verslaafd aan chocola. Ja, zoete dingen. Ja. Maar als we het hebben over hartige gerechten, waar kunnen we Bronto Somahadjo voor uit zijn bed bellen? Nee, dan ga ik ruilen met zoete dingen. Je gaat ruilen met zoete dingen. Met een chocoladereep. Ja? Klopt. En wat voor soort chocolade? Puur, melk of wit? Zo zoet mogelijk. Met wit, noten, zonder wit, noten? hazelnoten, geen noten, als het maar Maakt chocola niet uit, is. als het maar chocola is. Klopt, ja. Weet wat je zegt, hè? Ja, zeker Want weten. dit ding gaat bekeken worden. Ja, nee, zeker gaat druk weten. worden op Binnenlandse Zaken Gaan ze met voor chocola- deliveries. Nee, dat is geen probleem. Ja. Geen probleem. Oké, nou je gaf het net al een beetje aan. Je hebt weinig tijd voor sport. Maar wat voor sporten vindt u als Als minister? sportschool, kijk, ik deed het een tijdje, dus maar ja, het werk laat het niet toe. Dus jammer, maar ja, zo is het nu eenmaal. Ik hoop niet dat ik, wanneer ik klaar ben met het ambt, dat ik 40 kilo zwaarder ben. Maar nu Hoop zit dat je al ook op niet. 5 kilo, dus, Ja. dus laten we kijken wat het 5 in 1,5 jaar tijd, dus we kunnen een beetje Ja, rekenen. maar we gaan een beetje op dieet misschien. Ja. Oké, of een personal trainer misschien. Ja, dat kan. Ja, kan. dat zou kunnen. Als het toelaat. Ja, oké. En toekomst? Dat laat ik aan de almachtige over. Ik ben echt niet zo iemand die plant en ik kijk wel. Ik leef in het nu. Ik wil dat wat ik nu doe, dat ik dat met volle overtuiging doe. En de dag van morgen kennen we niet. En het laatste woord in het woordassociatiespel, minister Somahadjo, binnenland van Suriname. Krijgt de aandacht die het nu eindelijk verdient, maar dat is te danken aan onze coalitiepartner, de ABOP. Kijk, het binnenland is jaren vanaf Suriname bestaat of daarvoor al achtergesteld en nu wordt de schade ingehaald en dat is alleen maar goed. Ja. Iedereen heeft recht op, de binnenland heeft recht op dezelfde faciliteiten die de mensen hier in de stad hebben. Helemaal waar, ben ik helemaal met u eens. Dank u wel voor het meespelen, minister Somahadjo. Geen dank. We gaan naar het laatste onderdeel van het tv-programma en dat is het segment over leiderschap en legacy. Minister Bronto, als minister sta je in de belangstelling, hebben we het al over gehad. Maar velen kijken ook naar u op, jongeren kijken misschien wel naar u op. Hoe gaat u om met die verantwoordelijkheid van een rolmodel zijn, van zo in de belangstelling zijn? Precies wat u zegt, er wordt naar je gekeken, je bent een publiek figuur. Dus elke stap die je maakt, elke woord die je uitspreekt moet wel overwogen zijn. Dat lukt vaak genoeg wel. Soms zeg je dingen die je niet graag wilt zeggen, maar dat is niet erg, dat hoort bij jouzelf. Leiderschap. Ik hoop dat de mensen die op ons letten, dat zij een goed voorbeeld aan ons hebben. En ik denk dat dat heel belangrijk is, vooral de jeugd van nu. Is de toekomst van morgen wat er wordt gezegd en wij leggen die basis, wij planten het zaadje voor de leiders van morgen. Ja,
En als we het hebben over leiderschap, welke leiderschapskwaliteiten vindt u zelf, heeft u ingezet om uw ministerie te hervormen, om dat begin te maken voor die hervorming? Welke leiderschapskwaliteiten van Bronto Somoharjo kunnen we daar terugzien? Nou, ik ben heel erg empathisch. Ik luister graag naar de mensen. U weet, ik kwam in het hol van de leeuw in dat ministerie, maar ik heb iedereen kunnen meekrijgen om het beleid uit te voeren. Veel luisteren met de mensen en nogmaals, niet boven de mensen staan, maar probeer toch naast de mensen te staan. Want zij zijn uiteindelijk degene die jouw beleid uitvoeren en dat is heel belangrijk voor mij geweest. En ik denk dat het ook wel belangrijk is, u heeft het over empathisch. U bent een vrij makkelijk benaderbaar iemand, u heeft humor. En u bent vrij jong. Heeft dat er ook mee te maken, denkt u? Nou, ik voel me heel oud, maar ik ben inderdaad heel erg makkelijk bereikbaar. Mijn deur staat altijd open voor ieder. In dat kader ben ik gisteren ook begonnen met pop-up kantoren. Ik ga nu elke vrijdag bezoek ik een andere CBBW-kantoor, waarin de mensen van de omgeving bij mij terecht kunnen zonder een afspraak te maken. Dus nu ga ik de CBB-kantoren gebruiken als pop-up kantoren. Dan kunnen ze mij makkelijker bereiken. Pop-up spreken. Ja. En kunnen de mensen ergens uw schema zien? Ja, van wanneer dus is de elke maandag wordt bekendgemaakt waar ik ben. Ik was afgelopen vrijdag was ik bij CB Quatta en de volgende is een andere Combe of ik weet niet wat precies. Ja, dat is wel mooi. U gaat echt naar het volk toe, zeg maar, naar de bevolking toe. Ik ben een lid van een partij die midden in het volk staat en ik ben een minister die niet regeert vanuit een ivoren toren, maar vanuit het veld. Ja, heel mooi. Prachtig vind ik dat. Wie inspireert u? Oh, mijn vader heel erg. Ik heb het vaak over hem gehad. Voor velen hebben commentaar op hem, maar velen houden ook van hem. Het is een man waarvan je of van houdt of haat. En ik ben toevallig iemand, degene van hem waarvan ik houd. Hij heeft heel veel mij gedaan. Wij zijn echt close heel met elkaar. En hij inspireert mij. Ik ben niet iemand die zegt buitenlandse mensen. Nee. Internationaal. U zoekt het dicht bij huis en u zoekt het bij uw vader. En dat lijkt me heel logisch. Hè? Hij is een van de inspiratoren en het ligt aan de bakermat van uw politieke carrière. Dus dat is wel eigenlijk wel logisch. We hebben het ook al eerder gehad over vrouwen. U bent deels opgegroeid onder de vrouwen. Is Suriname ready voor in de toekomst een vrouwelijke president? Ze moeten wel. Eens zal het ervan komen, toch? Waarom niet? Suriname heeft genoeg vrouwen, genoeg capabele vrouwen, genoeg intelligente vrouwen. Dus ze moeten wel. Ready of niet ready, het zal ooit gebeuren. Het zal ooit gebeuren, ja. Als we kijken naar de studierichtingen, et cetera, nu, dan zie je ook wel dat er meer vrouwen afstuderen dan heren op dit moment. Klopt. Ook heel veel vrouwen bij mij op het ministerie. Toevallig ga ik volgende week de studierichting openen, publieke administratie op de universiteit. Dus nogmaals wat u zegt, vrouwen, mannen, we moeten ready zijn voor een vrouwelijke president. Wanneer dat is, dat laat ik nog in het midden. Dat zal de toekomst uitwijzen, inderdaad. De laatste vraag, minister, ook de laatste vraag van het programma, want daarmee zijn we aan het eind gekomen straks. U bent een van de jongere ministers, u bent een hippe minister. Wat wilt u nalaten voor de volgende generatie? Hoe wilt u uw stempel drukken op de huidige tijd, zodat de jongeren daarvan iets meekrijgen? Wat wilt u meegeven? Ik wil de jongeren laten zien dat politiek niet vies hoeft te zijn. Dat de persoon politiek vies maakt en dat ze zich moeten gaan bemoeien met politiek. Want als zij niet gaan bemoeien met politiek, gaat politiek wel met hun bemoeien. Dus ik wil ze motiveren om ook de nieuwe leiders van morgen te zijn. Want wij gaan allemaal weg, wij passeren deze wereld met z'n allen. Eens gaan we allemaal niet meer hier zijn. Dus maak je klaar om een nieuwe leider te worden. Ja. Of je nou leider bent in het gezin, of je nou leider bent op school. Maar wees ready om een leider te zijn. Ja, dus dat is echt de boodschap. Wees ready om een leider te zijn. Ja, waar dan ook hoor. Ja, lees je in, sluit je aan. En wees goed voor je medemens. Wees goed voor je medemens. En daarmee bouwen zij eigenlijk een nieuwe politiek. Mag ik dat zo zeggen? Ja, een nieuwe samenleving. Kijk, de samenleving is soms zo individualistisch geworden. Maar ik heb geleerd van mijn vader, wie niet kan delen, kan ook niet vermenigvuldigen. Dus laten we leren om met elkaar te delen. Ja, heel mooi. Mooie slotboodschap. Dank u wel, minister Bronto Somoharjo, dat u er vandaag was. Ik laat u niet met lege handen weggaan. Natuurlijk, net als uw collega's krijgt u ook aangeboden van het SHB een lekkere fles Borgu. Dank u wel. Waar u van kunt genieten in de spaarzame vrije tijd. En dit komt u als minister met de mooie baard. Zeker de goede verzorgingskit van Zeepfabriek Joab.
natuurlijke Surinaamse producten, zeep, hairlotion, baardlotion. Er zit een scheermesje bij. Ga ik zeker goed gebruiken. Ja, er zeker zit scrub bij. Nou, dus dankjewel. heel veel genieten ervan. En nogmaals heel veel dank dat u er vandaag was. Dank u. Mijn naam is Bronto Somarjo. Ik ben de minister van Binnenlandse Zaken. Mijn quote is eenvoudig blijven, oprecht blijven, je richten tot de Almachtige en misschien zal je dan slagen. Mijn favoriete muzieknummer is van Papa Touchy, Hoigri. Ik ga niet voor jullie zingen, maar dat stukje met Takasari Fushi, Ahoigri Libi, Boom Biggie City et Trom Biggie Fayanti. U heeft gekeken naar de aflevering van De Man Achter de Minister. Vandaag met minister Bronto Somarjo van Binnenlandse Zaken. Mijn naam is Rut Sinkler. Bedankt voor het kijken. This is another Supreme production. Supreme TV.